hope of salvation in this destructive earth, destructive time we're living in, right? It's through the scriptures we have this. Give me 2 Timothy 3 and 16, right? 2 Timothy 3 and 16. Boy, it's cold out here. Yeah, it's a bit chilly. Yeah. 2 Timothy chapter 2 verse 16. All scripture is given by inspiration of the Most High. All scripture, everything that is written from Genesis to Revelation is inspired by, read on that, The Most High. It is profitable for doctrine, and is profitable for doctrine, for reproof, for reproof, for correction. for correction. So if any is dealing with an not corrected doctrine, right, by going through the scriptures, right, you can bring correction. You can reproof. Read on that. All scripture is given by inspiration of the Most High. It is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. In righteousness, right? Give me Hebrews 10 and 17, right? So the Holy Book explains itself. And you should read it precept upon precept to bring understanding, because that's the way he explains that you must read it and gain understanding on it. Hebrews 10 and 17. Salakia. Hebrew chapter 10 verse 17. And their sins and iniquities will I remember no more. Hebrews 10 and 17. 17. 10 and 7. Salakia. 10 and 7. Hebrews 10 and 7. Then said I, Lo, I come in the volume of the book. I come in the volume of the book. That means the whole of it, not one part, not the New Testament, not only this part, the whole of the book. Precept on that, Psalm 40 and 7. Right? Bring him some understanding how you should deal with your Bible, how you should read your Bible, so you, right, on yourself can reprove, recorrect the doctrine you're following, right? To know if you're following the right one, right? Because you don't need no preacher man on a Sunday telling you how you should be dealing with. That's right. Because if he knew the Bible, first of all, he won't be teaching and worshiping on no Sunday, right? He would be learning you the law, statutes, and commandments of the Most High. He should be learning you how to keep your Sabbath holy. That's right. And not profaning it, worshiping on a Sunday, which comes from worshiping the sun, which comes from Babylonian. You understand me? Psalm 40 and 7. Psalm 40 chapter verse 7. Then said I, Lo, I come in the volume of the book. Lo, I come in the volume of the book. So let no man never ever tell you, let no man never tell you how you should deal with it. The Bible explains itself, brother, right? And you should read it complete, right? Genesis to Revelation, Revelation back to Genesis. Give me Luke 16. Goeiedag. Goeiedag. Is het over moslim of Bijbel? Nee, niks over moslim. Wat is het? Holy Bible. Holy Bijbel. En wij praten over de almachtige God. Dat is Ja? heel goed, fijn. Die hemel en aarde heeft geschept. Yes. Ook mens. En wij hebben niks te maken met geen religie, geen denominatie. Ja. Precies wat en hoe het in de Bijbel staat, dat volgen we en dat doen we.
Oké. Oké? Oké, mag ik wat vragen? Tuurlijk meneer. Even kijken. Wat voor Bijbel volg jij? Oud? Dat ben ik eigenlijk nu op deze moment aan het uitleggen. Van Genesis tot Revelation. Revelation. Openbaringen. Weet je hoeveel Bijbel staat op de wereld? Hoeveel Bijbel? Ja. Wat? Hoeveel boekje weet je? Met mijn vragen bedoel ik. How many Bibles are in this? Wat is je vraag precies? Hoeveel Bijbels er zijn? Er is maar één Bijbel. Eén Bijbel. Er zijn 66 boeken in de Bijbel. I know, but how many Bibles are in There's this? only one Bible. There's only one Bible. One Bijbel. If you got more Bibles, show it to me. There's another Bible. I see. Ik vraag u, als er meer Bijbels zijn, breng ze hier. Er is maar één Bijbel. Wat u bedoelt, er zijn verschillende vertalingen. Niet vertellen. Maar er zijn Andere maar één boeken dan? Bijbel. Wat voor boeken bedoelt u daarmee? Ik bedoel, elke profeet komt met zijn eigen Één vraag boeken. per keer, meneer. Eén vraag. Als ik het door elkaar Oké, wat is jullie boodschap eigenlijk? Onze Mijn boodschap vandaag is, wij leven een zondige manier. Ja. Wij leven niet correct in the sight of the Most De High. wereld niet goed, ja. Nee, Ja, iedereen op zichzelf is fout bezig. ja, Om gewoon eerlijk te zeggen. ja. Ja, en wat ik vandaag ben aan het doen is, ik kom uit mijn huis en ik wil je zeggen, hoe heet je? Gerben, Joël. Ja, Joël. Gerben, ik wil je kennis brengen aan de wetten van de Almachtige Vader, zodat we, ken je Jezus? Geloof je in Jezus? Ik geloof wel dat hij bestaan heeft. Ja. En ik geloof ook inderdaad dat hij gekruisigd is. Dat geloof ik inderdaad. Heel goed. Ja. Het is heel belangrijk dat je in Jezus gelooft, want Hij is de enige weg. Tot Maar ik geloof ik ben aan de vraag. Als ik klaar ben, dat dan mag ik. ik. Ja? Ja? Ja. Het is heel essentieel belangrijk. Dit is de meest belangrijkste ding in je hele leven. Want dit. Nou, ik heb nog een vraag en dan ga ik verder. Geloof je in hel? Ja, het staat. Nee, ik geloof niet in Jij gelooft Nee, niet ik in geloof ook niet in de hemel trouwens. Ik geloof in hemel en ik geloof in hel. Dus je gelooft eigenlijk dan niet in de Bijbel. Nee, nou in zoverre dat voor mij is de Bijbel eigenlijk zeg maar een soort wetboek. Er staan zeg maar gewoon regels in waar wij naar moeten leven. Dat ben ik met je eens hoor. Absoluut. De Bijbel is Ja. inderdaad een wetboek. Ja, dat ben ik met je eens. Maar Ja? Een geschiedenisboek. geloof ik ook. En een profetische boek. Waarom? Om de dag van vandaag. Kijk, dingen werden geschreven zoveel jaren geleden. Dat de dag van vandaag wij kunnen oriënteren en weten en verwachten wat gaat komen. Hoe moeten we leven? Wat komt hierna? Klopt dit eigenlijk? Klopt, kijk wat hier staat. Klopt het met de dag van vandaag? En het klopt precies net als een puzzel. Snap je? Maar nu, kijk, de Bijbel staat. Nee, de Bijbel, kijk, dus eigenlijk jij gelooft niet in de Bijbel. Kijk, ik geloof niet op 100% van de letter. Nee, dat geloof ik Kijk, niet. maar Nee. dat bestaat niet. Het is Nou, dat zwart weet ik niet, of dat wit. weet ik, dat weet ik niet. Ik denk dat ik, want dat is mijn zeg maar, idee van mijn eigen leven. Gewoon van, ik pak een stukje van Mo, weet je, die dan moslim is. Maar ik pak een stukje van jou bijvoorbeeld wel, vanuit de Bijbel. En de dingen die voor mij, dat denk ik voor belang zijn. Kijk, de Bijbel praat over als iemand die niet, dus als je in God gelooft, moet je in de Bijbel geloven. Want wat hierin staat is inspiratie van de Most High, van de Vader. Geef me dat even. Ja, gaat het Psalm Psalm 14. Psalms chapter 14, verse 1. The fool has said in his heart, there is no God. Dus als je niet in de Bijbel gelooft, of als je zegt er is geen God. Kijk wat de Bijbel je noemt, een fool. Iemand Ja, snap je me? Oké, maar A fool says in his heart, there is no God. wat beschouw je onder God? Want voor mij bijvoorbeeld is alle natuurwetten wel. En bijvoorbeeld de maan die om de aarde heen draait. Dat zijn creaties. Ja, maar dat is mijn manier van God wel. Oké, ik begrijp het. Ik begrijp dat je interpretatie hebt. Iemand en Proverbs 32 en 5. Proverbs 32. Ik snap dat je eigen interpretatie hebt, maar ik begrijp het. We komen met de Bijbel en de Bijbel zegt wat we moeten doen.
Ja. Oké, dus luister dan goed wat de Bijbel zegt. Jij bent moslim? Ik ben moslim, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ik respect voor alle geloof. Oké, maar- Ik respect Jezus Rustig. als een profeet. Ik stel alleen één vraag. Bent u moslim, ja of nee? Alhamdulillah. Oké, klaar. Ja. Dat is één of vier gevraagd. Heb jij niet te veel of verhalen van? Praat 3 en 5. Dit is wat de Bijbel zegt. Je praat trouwens wel lekker makkelijk, weet je. Doe makkelijk Ja, praten. nee, dat... 3 en 5. Read as it is. One second. Bear with Er us. staat hier over. Yes. And then you can answer. Als je in de klas zit vroeger met de meester, was je niet stil? Waarom? Omdat wanneer de meester sprak, moest u wat doen? Stil zijn. En wanneer de meester het uitgelegd, als de meester het Proverbs. uitgelegd, dan kon hij antwoord geven. 3 en 5. Proverbs 3 and 5. Links. Trust in the Lord Trust in the Lord with all thine heart with all thine heart. Dus met dat ding, als je moet in God geloven met al je verstand. and lean not En leun niet op. thine own Dus understanding. leun niet op jouw eigen verstand. Jij denkt van oké, ik neem een beetje van moslim, ik neem een beetje van Boeddha en ik neem een beetje van dat. Dat is uw eigen verstand. Dat is wat u zelf wilt doen. En dat zegt de Bijbel, doe dat niet. Give me that also in Sirach 3 en 24. Wat had je te zeggen, broeder? Dat is een vraag. De Bijbel zegt, leun niet op je eigen verstand. Nou, als ik nu een vraag mag stellen. Wanneer was islam gecreëerd, de religie? Ik weet niet precies, maar het is bijna 1500 jaar. 22 jaar na Christus geboren. Bijna Mohammed is 1500 Mohammed jaar. is geboren 600 jaar na Christus. Toen was hij nog een baby. Hè? Dus de islam is, of de Koran is pas gecreëerd 600 jaar na Christus. En toen was dit boek al lang in bestaan. Ja, maar ja, weet je, de Torah. Ja, Dit was de al lang, Torah wacht is even, stop, 4000 jaar ouder Dit dan de was Bijbel. het in bestand, ja of niet? Ja of niet? De Torah is gedeelte van de Bijbel. Torah, Ja. ik geloof Torah, Je gelooft in Torah? Torah, Ja. Zabur, Sabur? Angel Ja. en Bijbel. Oké, dus wie gelooft Bijbel is Torah, Oké. Zabur, Oké. Torah, Zabur, Angel, Koran. Oké, die boek geloof je. 4 boeken. Oké, wat betekent het woord Koran? Koran, woord Koran. Dat is taal van God. Wat betekent het woord Koran, meneer? Koran is Meneer, word of het God. wordt opgenomen. Word En of als- God. Het is niet waar, maar dat betekent Kan het wel niet. te I veel. give you the answer. It's word of God. Dat is not what it means. Het betekent dat niet. Het betekent to recite. Of- No. Oké, weet je wat we gaan doen? We gaan niet een ja of nee discussie hier houden. Ik weet dat het betekent. Oké? Als ik jou vraag, want jij bent Ethiopisch, hè? Ja. Jij bent Ethiopisch. Ethiopisch Oké. meisje. Waarom ben je eigenlijk in ten eerste een moslim? Mijn vraag aan jou is, waarom ben jij een moslim? Jij bent een Ethiopiër. De Ethiopiërs volgen eigenlijk geen islam. Dat is gebracht door Mohammed tijdens jullie huis of jullie onderdrukt. Ja. Dus waarom ben jij dan een moslim? Mohammed heeft jouw voorvaders vermoord om een moslim te zijn hedendaags. En waarom zou je... Mohammed? Nee? Nee, is niet waar? Nee, brother. Het is het enige land in tijd islam die eerste mensen die in islam, deze waren 17 mensen, zijn de eerste die moslimmensen. Tijd Mohammed, Ja. de Quraysh, die Arabieren, Ja. Midden-Oosten was Oké, een hoor. hele gevaarlijke buurt was. Ik wil je antwoord geven. Oké, goed luister. En ze vluchtten naar Ethiopië. Ja. In die tijd, Ethiopië, het was christenland, Ja, klopt. Orthodox. orthodox. Klopt. En die koning, Maar hoe waren jullie christenen geworden? Was het ook niet met geweld? kijk, bij ons land, Eritrea, Ethiopië, Eritrea. door de Rode Zee. Ja, ik weet. Wij zijn met de woorden boodschap. Kijk wat ze zeggen. Ja. Die koning vraagt tegen die mensen. Ja. Oké, stop. Ik moet stoppen. Weet je waarom ik moet stoppen? We dwalen af van het onderwerp. Ten eerste, wat ik u wil uitleggen is, u bent gelooft in Allah en u gelooft in een hogere Nou, iets, ik heb maar u geloof moet het niet dat- Allah noemen. Ik geloof, ja. U moet niet Allah, oké, laat me dit laten zien, oké? Als ik u zegt, u gelooft ook in de Bijbel. U zegt, u gelooft ook in Mozes dus, en Musa. Jullie noemen hem Musa. De Musa. Oké, noem de 10 geboden voor mij. Wat? Noem de 10 geboden. Gij zult niet stelen, denk Wacht, ik. noem de 10 geboden. De 10 commandments. Ja, The Ten Ten Commandments. Commandments. Ten Commandments. Noem, I don't know about the Ten okay, Commandments. if you don't know the 10 commandments, No. how do you know if you are sinning? Because I believe in Quran. I don't believe in the Bible. Okay, but your own Quran tells you that you have to read the Bible. My own Quran. Yeah.